leuk dat jullie weer kijken. Het is zaterdag. Nog even een filmpje maken. Jelle die is aan het kisten draaien. Lady Claire, die heb ik begin van de week zijn die uit de koeling gehaald. En waarom draaien we die nou? Om te voorkomen dat ze straks blauw worden met sorteren. Als er eventueel drukplekken in zitten en je sorteert ze meteen, dan worden ze blauw. Nu draaien, kunnen ze mooi bijkomen. Volgende week sorteren. Tussendoor zijn we aan het big bags vullen. Hessel die gooit de kisten in en rijdt de big bags weg. Koffietijd is voorbij. We gaan aan het werk. Kisten draaien is klaar en Jelle zou de keeper nog schoonmaken. Het is echt hondenweer hier vandaag. En Jelle die is even aan het oefenen met achteruitrijden. Het is puur in de spiegels achteruitrijden. En dat valt niet mee, moet ik zeggen. En ook nog met 2 handen aan het sturen. Ja, Jelle die is aan het rijlessen nemen. En dat is heel mooi, want daar leer ik ook weer wat van. Het blijkt dus dat je niet met de keeper omhoog achteruit mag rijden. En dat heb ik dus nooit geweten. Je kunt dus niet achter de keeper kijken. Nou schijnt dus dat je het achterraam open moet doen. Dat je iemand kunt horen brullen als die achter de keeper zit. Als je de keeper iets omhoog doet, dan haal je de hoogte van 4 meter niet eens. Kun je gewoon achter de keeper kijken en in de spiegels verder naar achteruit rijden. Lijkt mij veel veiliger. Ik denk dat dit ook bedacht is door een ambtenaar achter het bureau die nog nooit in een trekker heeft gereden met een keeper. Ik wist het niet, maar zo leer ik ook elke dag weer. Ja, het is behoorlijk nat. Maar het water kan nu weer onder het kavelpad door naar de sloot. Dan kan het wegzakken. Ik wil jullie eens vertellen over de opslag en het drogen van de landbouwproducten. Uien en aardappelen. Eerst storten we de producten los in de schuur. En dan zat er ondergrondse koeling in om zo via de ondergrondse koeling lucht door het product te blazen en te drogen. Daarna werd het product opgeschept via de keepers naar de sorteermachine of de vrachtwagen op. Daarna zijn we in kisten overgegaan. Hoe groot zijn die kisten? Ja, en de kist is 1,60 bij 1,20 en 1,25 meter hoog. En er zit natuurlijk een palletopening in voor de vorken van de heftruck.
Maar dat niet alleen, ook om daar lucht door te blazen als die voor de droogwand staat. Nou zal ik voor jullie de droogwand uittekenen. Nou heb ik een mooie tekening gemaakt. Waar gaat nou de lucht langs? De ventilator, als het buitenluik open staat en het binnenluik ook gedeeltelijk open, gaat de lucht buitenlangs hierdoor, gedeeltelijk binnenlucht hierdoor. Door de schuine wand wordt de luchtsnelheid even groot in elke palletopening van de kist. Gaat door de kist heen, door de pallet. Aan het eind van de stapel kisten stop ik de palletopening dicht met schuimrubbers, zodat de lucht op een gegeven moment geblokkeerd wordt en dan moet die omhoog en tussen de rijen door. Ga ik eens even in de schuur kijken. Hier staan we bij de droogwand waar de kisten komen te staan. Je ziet hier een kist staan met de palletopening vlak voor de opening waar de lucht doorkomt. 5 hoog, 6 hoog. Ga ik even in de luchtsluis kijken. Ga ik eerst even bij de onderste deur kijken. Hier sta ik dus onderin de droogwand met de schuine wand. Daar hangt de ventilator. 1 ventilator voor 2 rijen kisten. Tussen elke 2 rijen kisten zit een deur. Kijken we nu even onder de schuine wand door. Zie, die wand die loopt toe. Dit zijn de openingen voor de pallets. Daar liggen de aardappelen. Dan ga ik nu de trap op. Hier staan we op de vloer waar de ventilatoren liggen. Kunnen we hier even boven kijken. In cel 2. Daar zitten de uitlaatluiken. Dit zijn dus de interne luiken en daar zitten de externe luiken. Dus als deze dicht gaan, gaan die open. Je hebt hier een mooi overzicht over het product met 5 kisten hoog. Er kan hier nog een laag op. Maar ik heb tot nu toe ruimte genoeg. Gaan we even in cel 1 kijken. Dit is de schuine wand. Cel 2 is dit. 8 rijen kisten.
Op het moment draait hij de mechanische koeling. Zelfde grootte deze cel, zelfde ruimte als cel 2. Cel 3, geen mechanische koeling, wel meer opslag. 12 rijen kisten. Er zijn natuurlijk veel meer mogelijkheden om aardappelen te drogen, kisten te drogen. Door middel van zuigwanden, blaaswanden. Daar gaan we nog een andere keer aandacht aan besteden. Ik heb hiervoor gekozen omdat ik heel veel kleine partijtjes heb. Bedankt voor het kijken naar deze vlog en tot de volgende. En als er vragen zijn, hoor ik die graag.